Zoals je weet kan je bij klik klikken om een selectie te maken. Maar stel je wilt nu grotere of uitgebreidere selecties maken, dan is klikken misschien niet de ideale oplossing. Maar gelukkig zijn er alternatieven voor. En eentje daarvan is het slepen en de andere is de selectielasso. Maar laten we beginnen met het slepen. Dus dan gaan we eerst even de selectie weghalen. Het slepen maakt het mogelijk om door te slepen over de as van bijvoorbeeld een staafdiagram, dat je op deze manier ook een selectie kunt maken. Bijvoorbeeld als ik hier nu op januari 2022 met de linker muisknop ingedrukt gehouden klik en ik sleep vervolgens naar rechts toe, dan zie je dat er een selectie wordt gemaakt waarbij de gegevens dus worden gearceerd in het groen. En als ik nu de knop loslaat en vervolgens op selectie bevestigen klik, dan zie je dus dat hij hierop dus een selectie maakt op basis van hetgene wat we net hebben geselecteerd. De vorige selectie was dus op basis van de onderste as van de maanden. Maar uiteraard is het ook mogelijk om in dit geval aan de linkeras de omzet om ook een soortgelijke selectie te maken. En dat doe je weer door met de linker muisknop ingehouden te slepen, in dit geval naar boven. Echter het leuke aan deze variant is omdat het om een getal gaat, om nummers, kan je ook nog wat nauwkeuriger het hier aanpassen door het zelf in te typen. Dus je kan bijvoorbeeld zeggen van hey, 25.000 voor de bovenste, de onderste hier doen we 1000. En dan zie je dat de selectie hierop wordt aangepast. En als je dat dan weer bevestigt, dan krijg je dus daar ook weer een uitvergroting van. Uiteraard is het slepen ook mogelijk bij andere soorten grafieken, zolang het maar een as bevat voor de gegevens. Bijvoorbeeld de volgende grafiek. Hierbij zie je dat er een margeas is en een omzetas. En ook hier geldt hetzelfde. Door middel van te slepen in de desbetreffende as kan je dus zo je selectie maken. En ook hier aan de linkerkant kunnen we slepen. Vervolgens kan je natuurlijk ook hier in het invulveld het aantal aanpassen. En zo zie je, stel we zetten deze op 0. Zo zie je dus dat we de grafiek dus op aanpassen op onze selectie. Nu we het slepen hebben bekeken, wil ik het gaan hebben over de selectielasso. En de selectielasso houdt eigenlijk in dat je met een soort van tekenen een selectie kunt maken. En dat doe je door shift ingedrukt te houden en dan vervolgens linkermuisknop ingedrukt te houden. En dan zie je dat er een lijntje ontstaat. En met het lijntje kan je dus een selectie maken door het te omcirkelen. En het is uiteindelijk de bedoeling dat het ook echt een cirkel wordt. Want zo zie je ook dat er nu een soort van stippellijntje erbij is gekomen. En dit wil eigenlijk zeggen dat de cirkel compleet is. Uiteraard kan je hem ook gewoon doortrekken tot het groene puntje. En als je dan vervolgens de knoppen loslaat, dan zie je dus dat er een selectie wordt gemaakt op basis van de dingen die we net hebben omcirkeld. En dan kan je dus op bevestigen kan je klikken om het dus te bevestigen.